Goedemorgen, ik ben Maud Klassens, ik ben 15 jaar en ik werk bij Komkommer Kwekerij Viverde. Ik werk hier in de weekenden en in de vakanties van ongeveer 7 tot 12. En vandaag ga ik jullie een dag meenemen. We beginnen de dag gezamenlijk in de kantine en dan vertelt onze werkgever wat we die dag gaan doen. Deze dag beginnen we met het snijden van de komkommers. Als we de komkommers gaan snijden, dan letten we op een bepaald gewicht. En vandaag is dat gewicht 380 gram. Dus dat houdt in dat je een komkommer moet snijden boven de 380 gram. Voordat we met onze rij beginnen, scannen we eerst onze tag, de rij en de kar op deze telefoon, zodat alles geregistreerd wordt in het systeem en zo kan onze manager zien hoeveel kilo's per uur we snijden. Onze plantjes krijgen water door deze druppelaars. Al onze komkommers die blijven rechtop staan doordat er een draadje van onder naar boven in is gedraaid aan de stam van de komkommerplant. Dit is Fleur. En Fleur, wat vind jij ervan om een bijbaantje te hebben in de komkommers? Ik vind het keileuk om hier in de komkommerkast te werken, want er hangt een fijne sfeer en ik heb leuke collega's. En bovendien verdien ik ook nog eens een zakcentje. Het is leuk om een bijbaantje te hebben in de glastuinbouw, omdat je er erg veel van leert. Je kunt zien hoe kleine plantjes binnen 2 weken groot worden en vooral in de komkommers, omdat er 3 keer per jaar nieuwe planten inkomen. En dat zorgt voor erg veel afwisselend werk. Dit is onze manager Marco. Marco, wat doen we allemaal op het werk om corona te voorkomen? We beginnen in 2 groepen met werken en we houden zoveel mogelijk afstand van elkaar en de pauze doen we in groepen verdelen. Als de kar vol is, dan komt Gijs hem ophalen om naar het sorteercentrum te brengen. Hier worden alle karren verzameld om het sorteerproces in te gaan. Lin, wat ben je aan het doen? Ik leg hier alle komkommers bij. Er komen ongeveer 18.000 komkommers per uur over deze band heen. Hier pakken we alle komkommers in voordat ze naar de veiling gaan. Hier worden alle dozen door de machine op de pallet gezet. Like en share deze video en abonneer op dit kanaal. Doei!